Als er over doorsumers praten wordt, gaat het vaak om wienenergie of afval. Praten is prima, vindt de Friese Milieufederatie, maar de jeugd moet het juist meer belibben. Dat is de gedachte achter Kunstkids. Wij willen dus oors doen. En dat is voor u de reden om ik de connectie met kunstenaars te zoeken, omdat het hele creatieve geesten binnen. En die haast nodig om bij op een hele andere manier nadenken te leren. We hebben een stad gemaakt van allemaal gerecyclede dingen. Zo. Ja, dan moest je het ook nog nat maken en dan over elkaar doen. Dan ook de hele tijd eroverheen wrijven, dan gaat het in elkaar haken. Ja, en dat zelf planten uitzoeken en zo. En zelf jezelf aan een brandnetel snijden en zo. 3 kunstenaars en 950 leerlingen van basisschool gingen de aanronde maanden aan de slag. De mooiste werken binnen nou te zien op een tentoonstelling in het Fries Museum. De kunstenaars binnen enthousiast over Kunstkids. Kinderen een wereld laten ontdekken waar ze zich mee verbonden voelen en de echtheid van de natuur laten ervaren en zelf iets maken, dan doet dat iets met je. En dat heb ik gezien. En die kinderen die maken iets. En die maken iets met enorm veel enthousiasme en gedrevenheid en scheppingsvermogens. En die gaan trots naar huis. Voor de morgen is de tentoonstelling officieel openen. Maar de officiële praatjes boeien een stuk minder als de kunst. Ik vind die lichtpaars heel mooi. Het kunstproject met de schoolband krijgt de komende jaren een vervolg en wil flink teruggroeien. Om in 2018 met culturele haardstad indruk te maken. In de oren uit 2018 willen we hier op hier meer kunstenaars erbij beloeken en dus ik meer scholen dit prachtige project aanbieden kunnen.